4 vingers aan de binnenkant. De duim er bovenop. En ik ga hem die kant op gooien. Ben je klaar voor? Komt-ie. Het lijkt het meest op frisbee, maar het is wat oors. Discgolf komt uit Amerika en is via Finland oerwaaid naar Nederland. Waar het er een keer maar begint is samen verkocht. Oorspronkelijk ben ik een atleet. Ik ga skiënkampen, hinkstapspringen gaan. En nu ben ik klaar en zulke frisbees erbij pakken. Dat vind ik mooi. Dus het discgolfen had hij helemaal in de besnijing gekregen, zeg maar. Ja, zo is ook wel, ja. Als mijn tasje zoals, dan heb ik er wel een stuk of 50 van de frisbees. En ze vliegen allemaal een beetje oors. En het is allemaal net wat oors, maar het is helemaal geweldig. En ik vind het helemaal mooi om te doen. Sportstad Jereveen krijgt als alles goed gaat nog dit hier een echt discgolfparcours. En dan moeten er vanzelfs ook discgolfers wezen. Dit is hartstikke leuk, toch? Helemaal omdat je even buiten bent, even met zo'n ding kunt gooien. Het is niet heel intensief, dus je hebt wel even actie, maar het is niet dat je er hartstikke moe van wordt. Misschien zeg ik nu hele foute dingen, zegt hij, je wordt er hartstikke moe van. Maar nee, dit is wel een leuke bezigheid. Als ze erin willen, en dat wil nog niet helemaal. Maar het is de bedoeling dat er een echte baan komt hier op het Jereveen. Ja, nou dat is wel heel erg leuk. Dat vind ik wel een goede zaak. Discgolf is een sport voor alle leeftijden. Maar als grut bijkomend voordeel dat het een stuk goedkoper is als gewoon golf. Voor discgolf had je alleen maar een frisbee nodig en dan heb je al genoeg. Dan is het al helemaal groen en dat is misschien €10. En dan kun je al spelen. Je kunt gratis vreselijke baan op. En voor golf is het, ik denk dat met één rondje golf op een golfbaan, dat is dan meer yield, kwiek best dan bij een heel jaar discgolf bij een frisbee.